Bij me is het Kees en Kees is van Buurg, Kees Botman, maar waar hast u bij die? Ja, we hadden de ezel van de kinderboerderij van mijn naam. Vanwege uw voorstelling die komende tredje in december al begint. Ja, Dus, daar praten we nog even verder om, maar eerst maar even naar dit beestje. We staan hier echt voor het eerst. Dat is de premier van Noorderwind met een ezel live in uitsturing. Je houdt er wel eens lood of net? ja, nooit erachter steken in, hè? Dat wist toch bij een ezel. Ja, hij maakt het koppen, hè? Ja, pas maar op. Is de schatje of net? Ja, dat is geweldig jongen. De kinderboerderij, hè? Voor Ben hartstikke lief. Ja. Ja, mooi beestje. Maar hij wil net naar binnen, dat is jammer. Nee, we krijgen straks nog een optreden uit de vaststelling. De Carmine Burana werd opgevierd. Hij maakt net om je zender verretten. No? En, want die komt er nou een aantal keren. Ja, ik heb die live mee zien. En je neemt net samen van het beesten mee. Nou, vertel het verhaal maar even. Ja, Carmina Burana, een heel bekend muziekstuk. Elke kent dat wel. En dat gaan we uitvoeren met heel goed koor en orkest en levende dieren en doensjes in een soort circusachtige opstelling in de piste. Levende haven en projecties, beelden erbij van mens en dier. Omdat, ja, dat weten we al wel liedje op een koor. En, maar dat weten we nou hartstikke, dat willen net meer. En wij vinden van, nou, dat willen we wel graag zien. Dat mens en dier staan vol op een liedje eigenlijk. En dat we verwijderd binnen deze tijd. Ja. En wat is dan de link met de Carmina Burana? Nou, dat zijn middeleeuwse liederen. En die werden dus zongen. En in de middeleeuwen toen we mens en dier, die leven gewoon naast elkaar. En dus die sfeer die willen we oproepen in een kerstmarkt erbij. Dus die hele sfeer in de tijd van kerst, dat we elke keer denkt aan het eten op de tafel, willen wij eigenlijk dat we denken aan de beste in het Lons, is maar ik. Ja. Het wordt een heel spektakel dus. Ja, het wordt een heel goed spektakel. Ja. Heel goed koor, 84 man, orkest, 30 man, ja, 150 man. En zie je een ezel en een zwijntje komt erbij, een guide en een schip. En doensjes er toch in, die echt als dieren er toch in gaan en solisten erbij. Ja. En dat al je bij mannen van staal, dus binnen, overdekt. Nou ja, mooi kent net. Ja, wanneer begint ermee? Wanneer is de eerste dag? Want net mij 13 december of zo wat heen? Ja, 13 december, Vreetioen is het dan première. En dan hebben we Sneur en Snijn, hebben we Oerdije een kerstmarkt. Heel soort kramen, oerdekte, lekker warm dus. En dat ontsluitend op de kerstmarkt dan de Carmina Burana. Ja. Geweldig stik trouwens, een geweldig spektakel belooft dat ik. Hoe lang ben je er al mee doen, de tarierings? Nou, we zijn eigenlijk al niet het wanden. De doensjes ben in september al begonnen en het koor dat repeteert ik al zo'n oktober en het orkest ik al. Dus, en nou moet alles nog bij elkaar komen natuurlijk. Ja. En de ezel die repeteert hier dus even al. Ja, wat een geweldig mooi beest. En dit is er bij alle vaststellingen en gewoon onwijs? Die is er elke keer bij, tenminste als we hem erin krijgen. Ja. Of net meer eruit, dat weet ik net, want een ezel blieft een ezel. Dus, hij vindt het geisje wel lekker, hè? Ja, die vindt het geweldig. Ja, kunnen we het hier net op vieren? Dat is misschien ook wel. Dat zou ik nog wel een steun wijzen, hè? Maar jij kan hem mooi en droeg waar garanderen, maar je zit nou binnen natuurlijk. Je zit nou binnen, ja. Het is altijd zoontje en graan binnen bij de mannen van staal, dus ja, beter ken het net. Dus ja, maar hoe het komt en wat het wordt, dat weten we ook net. Dat is elke keer een verrassing, want die beste in een eigen gong, die ben net te regisseren natuurlijk. Dus dat is wel spannend. Oké. Mensen nog geïnspireerd eruit en die willen wat meer weten, wij moeten even wezen op internet? Ja, op internet, op www.buog. /kaartjes, daar kun je kaartjes bestellen, kun je op internet gewoon bestellen al en de kerstmarkt is gratis, dus daar kun je gewoon vergeefs in. Ja, nou voor de data en al die oorzaken kun je dus internet bezieken. Voor de sfeer en de muziek moet je hem gewoon de radio even horen, want ik ga in de studio, dat ben ik dus nou net, dames te staan en die zullen aan een stuk doen live in de uitsturing van diezelfde Carmine Burana, die ik zelf trouwens ooit nog eens in het Concertgebouw in Amsterdam zien had. Volle bak met orkest en koren erbij en dat weer meer als indrukwekkend. Dus, ja, maar dit wordt nog mooier. She was on